to the 80s. Ein kleines Kompliment hört jede Frau so gern. De carrière van Louis Meeuwis begon aan het einde van de jaren 50. Hij was snel een van Vlaanderen's populairste zangers, met liedjes in het Duits, het Engels en het Nederlands. Een tijd lang had hij ook een speciaal repertoire voor kinderen. Twee beren broodjes smeren met beleg naar keuze. Smaakte al die broodjes reuze, want die beren konden smeren. Iedereen kwam steeds weer om zo'n broodje van een beer. Maar bovenal was Louis Neefs de man die België met succes vertegenwoordigde op internationale festivals. In Spanje, in Latijns-Amerika en ook in Griekenland, waar hij in 1968 eerste werd. Meneer Neefs, geloof ik, hè? Ja. Niks aan te geven? Ja, goud. Goud van Griekenland? Ja. En een boel geld, geloof ik, hè? Nou, dat heeft minder belang. Ik ben meer fier op het goud van de medaille. Dan op het geld. Met Ik heb zorgen werd Louis Neefs zevende op het Eurovisie Songfestival. Dezelfde plaats haalde hij ook met Jennifer Jennings. Twee van de beste Vlaamse resultaten ooit op het Songfestival. Ja, dan kom jij, Jennifer Jennings. En blauwe ogen die lachen naar mij. Maar jij, Jennifer Jennings. Je lachen telkens en telkens voor mij. Louis Neefs stond voor kwaliteit in het Vlaamse lichte lied. Voor een zorgvuldige repertoirekeuze en een persoonlijke vertolking. Maar hij was ook sociaal geëngageerd. Louis Neefs vocht voor een beter sociaal statuut voor artiesten en voor een schoner leefmilieu. Laat ons een bloem met wat gras dat nog groen is. Laat ons een boom en het zicht op de zee. Vergeet voor één keer hoeveel geld een miljoen is. De wereld die moet nog een eeuwigheid mee. Behalve in Vlaanderen was Louis Neefs ook in Nederland een gewaardeerd artiest. Zijn grootste hit Margrietje kwam ook daar in de top 10. En al denk je... Dat komt nooit meer, dat komt nooit, nooit meer terug. Ach, Margrietje, de rozen zullen bloeien, ook al zie je.